Feilin Kasim is winnaar geworden van de Peace Poster Wedstrijd Suriname, die georganiseerd was door de Lions Club. De prijsuitreiking is vandaag geweest in het Lalaroek gebouw. Kasim zegt verrast te zijn met de overwinning. Toen ik hier kwam, zag ik al die mooie tekeningen. Dus ik dacht, ik ga misschien de eerste plaats niet zijn. Ik ben echt verrast dat ik de eerste plaats ben. Dus jullie hadden die andere tekeningen nog niet gezien? Nee. Wat houdt jouw tekening in? Dus het thema van de poster was We Are All Connected, dus we zijn allemaal verbonden. Om verbonden met elkaar te zijn, moeten we alle belemmeringen verwijderen. Dus een muur is een van de belemmeringen die ervoor zorgt dat er geen verbonding plaatsvindt, toch? Dus daar heb ik in mijn tekening aangegeven dat de muur weg moet, zodat wij in verbinding met elkaar kunnen zijn. Jerry Hoffman, district governor van de Leeuwclubs in Guyana, Suriname en Trinidad en Tobago, zegt dat het aantal kinderen dat wereldwijd meedoet aan dit project bijna gelijk is aan het aantal inwoners van Suriname. Het beeld van hoeveel kinderen wij vragen of meedoen met dit project. Het thema voor dit jaar is We Are All Connected. We zijn allemaal met elkaar verbonden. En zo is de natuur ook ingesteld. Of in onze universum zijn we met elkaar verbonden, we hebben elkaar nodig om in dit leven door te gaan. En waarom vrede? Vrede hebben we nodig om in harmonie te leven. Er zijn landen waar er nog steeds oorlogen worden gevoerd. De overige twee winnaars zijn Shania Martodidrono en Roshni Ganga. Ze zijn respectievelijk geëindigd op de tweede en derde plaats. Al meer dan drie decennia sponsoren Lions Clubs over de hele wereld deze kunstwedstrijd op scholen en jeugdgroepen. Het maken van een vredesposter geeft kinderen de kans om hun visie op vrede te uiten en de wereld te inspireren door middel van kunst en creativiteit. Tot zover dan dit onderdeel van het ATV-journaal.